Goedemorgen, lieve vrienden. Het is vandaag dinsdag 30 april en we leven om 10:57 uur. En ik wens jullie natuurlijk als eerste een hartelijk welkom bij weer een nieuwe vlog van Corina en de Beestenboer. Zometeen, daar zit ik al eigenlijk op te wachten, komt Rebecca. Vanmiddag word ik opgehaald door Sandra Urban van Seralo. Die neemt mij lekker even mee uit naar Annapolona, waar de bloemendagen in vol gang zijn. En ik neem mijn handcamera mee. Ik had eerst gezegd ook een GoPro, die heb ik wel opgeladen, maar nee. Deze camera is meer dan genoeg. Ik zal hem straks nog even leeghalen op dit filmpje, nou, want het hoort er gewoon bij. En dan zou ik zeggen, geniet van alles met wat jullie doen gaan. Ook vanmiddag met een ontoertje van Sandra en Corina. En natuurlijk, ja, geniet van alles. Ja, ik heb wel een afwas staan van hier tot yesterday, maar dat komt ook wel. Ja hoor, dat zie ik straks nog. Ik ga eerst een bakje koffie doen en de dieren even verzorgen. En mezelf en daarna, en ik moet nog een vlog beluisteren, want Mary die belde me helemaal vanochtend op van de ondertiteling is niet goed. Ik zeg, hè? Ondertiteling? Ik gebruik geen ondertiteling. Wat bedoel je? Ja, bij de Paarse was dat, eerste paasdag, ondertiteling niet goed, het is anders dan wat jij zegt. Ik denk, het zal. Dus die moet ik zelf ook nog op gaan zoeken en gaan beluisteren. Ik weet niet welke ze bedoelt, ik snap er niks van. Maar het komt ook allemaal goed. Ze zeggen, lieve vrienden, geniet van alles en tot straks maar weer. Doei, doei! Ja, lieve vrienden, Rebecca die loopt net de deur uit achterom. En ze heeft altijd de auto hier ergens op het parkeerterrein staan. Enkel, ik weet het dus niet waar, maar het maakt ook niet uit. Nee hoor. En ze gaat toch meestal die kant op weg. Ze komt hier niet langs. Dus, maar in ieder geval, mijn huisje is schoon. En nu ga ik even bij de computer aan de gang. Even zoeken naar die vlog waar Mary het over had. En eens even kijken wat ze dan bedoelt. Want ik snap er twee keer niks van. Maar ja, wie ben ik? Door gaat ze. Ja, door gaat ze. Dat was Rebecca de auto. Maar in ieder geval, Ewing die loopt ook te zeuren terwijl ze al twee keer eten heb gehad. Ja, mevrouw. En toch maar blijven zeuren. Dat is een camera en dat is een camerapoot. Ja, snuffel maar. Schrikken de mensen van je. Denk je dat er een tijger op je afkomt? Leuk. Maar oké, lieve vrienden, ik moet ook mijn camera nog leeghalen. Op twee filmpjes na, of ja, weet ik veel. Maar dat zien we straks wel. En ik zou zeggen, fijne middag. Ja, fijne middag. Tot later. Doei, doei. Ja, lieve vrienden, Sandra is gekomen. En wij gaan met de auto dus richting... De bloemendagen in Breesland. Mooi, jullie horen het hoop ik. En ons hele pech. Maar ik zou zeggen, veel plezier onderweg. Komt een bord aan. Ja, daar komt een bord aan. Komt een bord aan. Wat staat erop? Annapolona. Wij noemen het Antje Beloofmaar. En we gaan hier hoe af, wordt er gezegd. Door de knipper, licht. Welke kant op, weet ik niet. Breesland, waar ook daarom. Breesland. Weer Breesland, nog 3 kilometer te gaan. Nou, en dan gaan we naar beneden. Gezellig. Ja. Nou ja, zo gaan we dus naar Annapolona. En mijn pleegbroer, die er niet meer is, die in de hemel is, die zei altijd: Antje, beloof maar. Dus, nou, Antje, beloof maar. Zeg het tot straks en geniet verder. Nou, eentje hebben we er al. Ja, dan stopt er een erin. Zo, dat was nummer 1. Ik zal zeggen, we...
erin zoomen. De Lion King. Wat voor bloemen gebruiken ze er in vredesnaam voor? Ereklasse, kijk dan. Waar staat dat bordje? Waar staat dat bordje? Ik zie dat hele bordje nou niet meer staan. Dat is ook nog mee. Oh, daar. Oh, kijk daar. Oh. Dat is een of andere vogel. Jeugdmozaïek. De negende. Er staan punten bij. Ik vind het echt geweldig. Echt heel mooi. Schitterend. Toch? Ja, vind ik van wel. Wordt hij weer wazig? Ja, nou is hij weer helder.